balletjes door is, hè? Allemaal je best doen. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Zo, de jongens hebben deze keer gewonnen. 1-1. Nee, ja? Ja. Klopt, schat. Plasje over. Ga, Megan! Op de grond teruggaan. 1, 2, 3, 4. Dat kan Lies er niet bij, Lies. 7, 8. 7, 8, 9, 10. Goed zo, Velma. Oeps. We zijn daarbij. Oh ja, merci. Ik heb hem opgeschreven. Oh, dat is goed. Kinderen gaan daar. Hoppa. Hopla. Nu moet je eraf stappen. Seconden. Moet je lachen? Netjes hè? Ja. 29 seconden, dus zoveel scheelt het niet. Nee. Mijn naam is Danielle Tullemans. Ik loop stage bij de Roompotpark en ze hebben me gevraagd om hier te helpen met het zeskamp. En dat vond ik wel erg leuk om te doen, omdat ja, dan ben je gewoon met kinderen bezig, wat je daar ook hebt. En ik vind het leuk om kinderen te vermaken. Gaat het goed met de zeskamp tot nu toe? Ja, het gaat heel goed. De meisjes staan helaas achter en de jongens die staan voor. Maar... Rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts, links, rechts. We zijn er! We gaan door. 2 minuten 28. Woe! Wow! Zwaar trekken. Kom op! Lekker zwaar! Kom op! Lekker zwaar trekken! Kom op, Jerry! Lekker zwaar! Hij staat niet! Dat ben je! Ja! Hoe zijn de ploegen verdeeld? Jongens tegen de meisjes. En vind je dat een goede verdeling? Ja. En wie gaat er winnen, denk je? De jongens of de meisjes, ik weet niet. Meisjes denk ik vooral. Ja, tuurlijk. Ja, lopen, lopen. Lopen. De volgende. Stoppen. Af, wie direct stond. En wie heeft er gewonnen? De